Yo mensen van Dutch Gaming en leuk dat jullie weer kijken naar Space Engineers, dag 28 alweer. Ja, dag 28 alweer. Zoals jullie kunnen zien, we hebben geen helm op. Woo! Nee, het is lelijk en ik heb een Sonic, ik hoor geen Sonic, Sonic zijn lelijk. Hoezo, ik ben ook lelijk. Vechten? Kom. Nee, ik durf niet. Oh, oké. Okay. Nee! Maar, ja, kunnen we nu hier wel weg of niet? Ja, we kunnen weg, als we onze helmen weer opdoen. Ja, zijn we wel weg. Nou ja, het hoeft niet. We kunnen hier binnen nog... Zolang we hier binnen zitten en geen deur open doen, kunnen we hier rustig rondhobbelen zonder helm. Nee, maar dit pakje vind ik sexier. Maar dat verspil je wel lucht, hè? Huh? Want je pak hebt ook lucht. Er staat hier rechts beneden onderin het scherm, naast energy. Er staat de oxygen. En die staat nu in het rood. En als je helm op doet, heb je hem 100%. En als je dan doodgaat, dan ben je dood. Oké. Okay. Maar... Ze kunnen hier blijven zonder nou deuren openen. Ja, we kunnen hier bijna elke deur open doen, behalve die naar buiten gaan. Oh. Dus dat laten we zeggen. Ik kreeg gelijk een rood dingetje. Dat kan gebeuren. Nog, het is nieuw. Het is nieuw, deze dingen. Elke kamer is hier eigenlijk voorzien van lucht, als het goed is, behalve buiten. Deze. Behalve deze. Deze heb ik nog niet voorzien van lucht, maar oké. Okay. Eigenlijk elke deur die hier gewoon open staat, die... Lekker hoor. Ja, het voelt geen wel wat vrijheid. Dus als je deze bijvoorbeeld zou openen, dan... Als je deze open doet, doe deze zo. Welke? Waar ben je? Hierboven. Ik ben boven nog. En dan terug. Nee, andere kant. Ik loop gewoon een rondje. Ja, hij loopt even naar lekker de marathon. Loop jij even lekker de marathon. Ja. Open jij deze deur eens even. Dan zou je, als dit goed is, zie je dan op een gegeven moment een shitstorm aan lucht en dan valt de lucht weg. Maar dan zie je ook alle lucht letterlijk gewoon naar buiten gezogen worden en dan... En nu hebben we moet de hele ruimte weer gevuld worden met lucht. En als we gaan allemaal dood! Nee, het is al lichte druk, dus... En nu zit het weer goed. Oh. Dat zie je weer rechts in je scherm, naast de boven de gravity. Maar ik heb wat... Dus we hebben momenteel ook lucht in de schepen zitten. Dus ik heb onze schepen hier alvast naar binnen gehaald. Geen zorgen, deze deur doet niks. Als het goed is. Ik heb gezorgd eigenlijk dat deze kamers eigenlijk met meerdere deuren voorzien zijn. Maar ik ben nog mee bezig met de goede kamers te maken. Maar deze deur kan bijvoorbeeld niet open. Deze deur kan ook zeer zeker zo open. Nee, dan gaan we wel allemaal dood. Ja, dan gaan we wel dood. Want zoals ik al zeg van... Deze deur, dit is ook een luchtdeur. Ja. Doei! Ja, als je de andere deur opent, trek je de lucht uit de andere kamers. Ja, maar ik ben al bijna dood. Ja, ik ook. Het is niet erg. Het kan gebeuren. Ik doe deze deur ook wel even snel open. Want als er twee kamers eens zijn, dan gaat het wat sneller. Want elke kamer hangt ook gewoon letterlijk zo'n ventilator. En ook een oxygen, geen tank, mocht het zo zijn dat de ijs op is, dan hebben we altijd een stokpijl. Wat een stokpijl? Een stokpijl, dus extra lucht in, gewoon extra lucht. Want ik heb hier ook letterlijk in mijn eigen pak een luchtfles zitten. Ik toch ook? Nee, die heb ik zelf laten maken. Maar, aangezien wij onze schepen niet in kunnen met een helm, zodat wij in een schip zitten zonder helm, dan gaan wij ook... Dat is mijn schip, eruit. Ja. Gaan erop. Maar deze schepen gaan dus tegen de vlakte. Hoezo? Want wij hebben de nieuwe schepen. Ik heb nieuwe schepen ontworpen voor ons twee. Die wat wel luchttoegankelijkheden hebben. Oh, dat is ook leuk. Onze toolschepen, die moeten binnenkort ook lekker naar binnen toe. En dan. Die gaan dan niet. Dus. Misschien kunnen we die dingen daar eens een keertje uittesten. Ja, dat was ik dus al van plan. Maar dan hebben we wel wat. Hebben we wel lucht nodig. Dus even. Ik ga even de helm halen. Mijn helm in elk geval. Ik loop op mijn helm. Ik heb ook mijn naam een keer halen, dus. We kunnen ook via boven, dus. Oh. Er zit ook nog een deur. Dus. Ik vat alleen nog steeds af en toe die lek. Dus af en toe een bug nog. Deze borden worden me ook steeds irritanter. T. Auw. Wat was ik ook alweer? Ja, ik was die. Maar dit is ook een hele mooie bug, want... Ik ging dood. Oh.
Ja, dat is ook een hele mooie bug, van als jij bijvoorbeeld geen lucht meer hebt hier binnen, dan kan jij ook gewoon snel naar de medibay rennen. En zorgen dat je lucht bij je hebt weer. Dus ja, de helm afdoen en dan weer snel je helm opdoen. Dan is die tank automatisch weer tegengevuld. Oké. Nou, ga je... Ja, pak jouw schip wel, want ik heb ze er zelf ook ingezet. Oké. En ik ga hem door dat kleine kutdeurtje heen prakken. Oké. Even eens achteruit. Trouwens, de basis heeft nu wel volop overal stroom. Ja, dat klopt. Oh ja, dat klopt. Want ik heb de zonnepanelen ook aangepast. Oh, top. Dat kunnen we zo ook nog wel even showen. Piep, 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 piep. Ik krijg wat ook zo in die kutbaas. Waar zit dat ding? Je kan gewoon die deur open doen. Gewoon zit een knopje aan de zijkant. Nog steeds het. Hallo. Hallo. Miep. Maar we moeten dus even goede regels maken van als je ergens in de kamer zit, probeer dan ook gelijk de deur achter die hol dicht te doen. Ja, dat doe ik eigenlijk altijd. Hoe moet dat ding aan? Via de buttons, maar ik zal zorgen eens dat ik eruit ben. Even een beetje parkeren, zo. Werken de dingen eigenlijk ook? Ja, die werken. Ze werken. Ja, ik doe deze deur even netjes dicht. Zo, spotlampjes aan. Voor mij was de eerste knop de grote deur. De tweede knop startjes voor mij aan. Dus die twee bolletjes boven elkaar. Druk maar op. En dan is het de derde, dan dat L'tje dus dat ze naar beneden komen. Of het was de vierde, dat kan ook. Eén van de twee was het. En anders heb ik het gemold. Zak! Grinder pistons. Oh, wacht. Nu zakken ze wel. Oké. Ja, dat werd tijd. Nou, daar gaat die bakker. Ja. Wacht even. Hebben we wel gekeken of... hij zit nog vol! Hij zit nog vol! Hij zit nog vol met spul! Ze waren toch niet aan het zakken, of wel? Volgens mij wel. Jawel, ze waren aan het... Nee. Wat een neuk. Dit station faalt aan zo hard aan alle kanten. Af en toe wel, bij die boren ook al buiten. Nee, wacht, ze zakken wel. Ja. Ben ik weer dood? Je moet ook niet jezelf nu laten vallen. Ja, vanaf één zit vanaf nu ook een stukje maar. Ik haal even het hele schip leeg. Ik moet even het schip leeg halen hoor. Ja. Ook, we moeten ook nog al het uranium alles eruit halen. Kunnen we nu beter even zo'n ding even ergens aankoppelen ofzo? Nope. Anders moeten we hier al de luchtdruk weg laten halen. Gezondheid. Wat een lief niche. Ja. Best wel. Hey. Hetchie. Ga je doen? Nou, al het order even uit in die cargo's proppen. Nou. Hop. Daar moet ik ook binnenkort nog iets voor verzinnen. De laatste keer dat ik dit allemaal heb gedaan, alles in één keer aan had gezet, toen ging het best wel fout. Maar oké. Ja, laat me zakken denk ik. Wat daarvoor? Is dat zakken? Ja. Hey, ik kijk een beetje aan de luchtdruk. Nee. Nou ja, we hebben nog geen buitendeur open staan, hè? Nee. Oké. Hij mag best wel wat sneller. Zit er geen turbofunctie op of zo? Nee. Nou. Risico van mijn eigen leven. Ga er snel uit dan. Massa productie, jongen.
tame het, jongen. Ja, best leuk om te kijken. Ondanks dat ik bijna geen leven meer heb, maar oké. Okay. Waarom af wanneer die stopt überhaupt? Yo. Nee, terug onder de gordel. Het gaat sneller dan normaal slopen. Ja, dit gaat sowieso sneller. Let je wel op je lucht? Bijna zit al op de ne- Oh ja, je bent net dood gegaan ook nog, ja. Nee. Klaar! Volgende. Haal jij hem omhoog, dan haal ik het schip. Nee, nee, dan kan je er vast onder plakken en dan kan je zo in één keer door slijpen. Nee, maar dat even, moet ik ook even kijken of deze nog leeg is. Nee, ja, deze heeft wel wat ijs. Deze heeft wel wat ijs al, dus dat scheelt. Oh. Ik zit vol, nou al vol. Wacht even, voor mij stonden deze cargo's hier ook verbonden met elkaar. Zonder deze cargo's überhaupt verbonden met het systeem? Ah, één manier om erachter te komen. Ja, ze zijn zonder verbonden. La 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 la. Serieus, wat moeten we met 13k steen? Godverdomme. En dit past ook net aan, hè, letterlijk. Ja, dat maakt niet uit. Tal hoi! Ik vlieg hem even een stukje door. Het scheelt mij wat lopen. Als ik überhaupt niet voor ongeluk. Bam! Nope. Jammer joh. Ah, rijskills! Vlieg. Ook goed. Maar als mijn luchtdruk eigenlijk op zou raken, dan zou ik gewoon. Ik vind het eigenlijk best wel van. Je moet eigenlijk niet elke keer naar je medebay hoeven te lopen. Van jongen, je moet gewoon, laten we zo zeggen van. Van je kan gewoon je helm zo zeggen van ik wil hem nu hier afdoen. Laat dat hier ter plekke afdoen. Ja, klopt. Als dat zo is, dan is dat makkelijker. Maar dan kan je zelf. Dat kan je zelf nog een beetje bepalen. Maar laat ze wel even een beetje omhoog gaan, want ze gingen niet. Ja, ze zijn al omhoog. Niet helemaal, toch? Nee. Oké. Okay. Nu komen ze weer naar beneden. Ja. Nu niet meer. Dan gaan ze omhoog. Jo. Nu blijven ze staan. Zet maar aan. Nu gaan ze naar beneden. Als het goed is. Zet ze maar aan. Mijn schip, jongen. Top entertainment. Ja, ze moeten verder naar beneden. Oh. Ah, verkeerde knap! Nee, deze niet. Deze is goed. Maar letterlijk, al onze schepen moeten gewoon letterlijk hier naar het keelhuis. Yep. Oh. Ja, hij gaat naar beneden toe, de boor. Ja, ik heb het ook over het schip. Dat schip ging niet zo snel naar beneden. Dit lijkt net van die slagersbladen. Waar is mee dat vlees ook zo? Nou, niet helemaal hoor. In stukken snijden. Jawel, het principe is hetzelfde werking, want normaal heb je een stuk vlees en dan staat er ook zo scheef en die snijplakje. Dat lijkt er niet op hoor. Nee, niet in vers verte niet, maar oké. Okay. Blup. Joe. Ja, toen mocht je weer omhoog. Oké, we zijn nu boorloos. En nou moet ik de spullen vinden om. Dan moeten we eigenlijk al deze dingen ervan afhalen en dan kunnen we het nieuwe schepen bouwen. Nou, dan ga je de laatste zonde zetten, bedoel je? Ja, nou ja, dat was wel de intentie. Ik weet überhaupt niet eens waar onze spullen heen gegaan zijn. Oh. Ha. Waar gaan ze heen dan? Dat weet ik dus niet. Ik weet niet waar onze spullen heen gegaan zijn. Ik heb er nooit bij stilgestaan waar het heen ging. Of waar het naartoe moest gaan. Oh. Beekgrinder. Even kijken. Beekgrinder. Oh, wacht. Beekgrinder is leeg.
B-grinder 3 is leeg, dus er zit hier wel een conveyor systeem in. Maar waar gaat dat dan allemaal naartoe? Zit het hier? Wacht even, B. B-grinder. Alle grinders zijn leeg, dus het zit eigenlijk... Oh, het is allemaal niks weggewerkt. Dat is mooi. Ze zitten niet gewoon hierin. Yeah. Spel, joehoe, spel. Ho. Oh. Ho. Even mijn field of view wat laag zetten. Ho. Oh. Dat is beter. Even kijken. Oh. Ja, ik ga zo mee. Ah, mijn lucht is bijna op. Nu al? De manager 52. Ja, maar ik heb ook nog een luchttank bij me. En die is leeg. Ja, yeah, de luchttank. Je fijn is. Ja, maar jij bent ook net dood gegaan. Ja, is gewoon tactiek. Ik en Pop. Maar dit is wel fijn. Van, ja. Oh, dat is buiten. Doe dicht. Nu. We hebben ook tussendeuren. Maar dan deur naar buiten. Ja, we hebben een deur naar buiten. Die vond ik eng. Ja, we hebben hier twee deuren. We hebben hier een paar beneden en hier beneden. Nee, hierboven ook. Nee, we hebben hier beneden tussendeuren. Ik heb hier beneden twee tussendeuren. Hierboven niet. Nee, dat klopt. Daar was ik, zover was ik nog niet. En die denk ik net open. Maar maakt niet uit. Even mijn luchttank bijvullen. Nu ik even mijn helm af, vind ik sexy. Ik heb hier bakken, ik heb als je hier naar beneden komt. Ja. Voorzichtig. Daar ben je. Ja. Daar ben je. Joehoe. Mijn helm aan het afdoen. Kom eraan. Waarom wil je naar buiten toe zonder helm? Ik ga naar buiten toe. Wou je naar buiten toe? Nee. Nou. Maar kom eens. Ik ben onderweg. Kom eens hier. Ik ben nog steeds geen hond. Nog steeds niet. Klinkt heel gek, maar nog steeds niet. Kan je niet doorheen? Hoezo kan dat nou niet? Omdat ik het zeg. Stom spel. Nee, ben... Dood? Bleh. Dood? Bruh. Het wordt hier bijna een katakomb. Een katatoen. Met al die lijken van jou. Nee, dan mag je al dood. Nog een paar keer dood. Maakt het uit. Wat boeit dat? Je kan ook gewoon via de over de reling heen. Met je jetpack. Hey, was ook wel van plan hier, ja. Ik ben er nog wel een beetje klaar mee. Ben jij er klaar mee? Ja. Maar waar moet ik naartoe? Naar beneden. Hier. Ik ben naar beneden. Ja, hier naar mij toe. Hoi. Wat de fuck ben jij nou weer aan het doen? Niks. Kom hier. Lig je lekker? Ik ben weer dood. Ik ben er klaar mee. Stop ermee. Ga gewoon lekker mijn helm op. Mijn mensen, dat is dit voor deze keer. We zien jullie graag terug op dag 29 en dan 500. En dan, gaan we ervoor zorgen dat we onze nieuwe bouwschepen, gaan we die lekker zelf bouwen samen met jullie. En, ik ben hier dood. Ik loop tegen de deur en ik ben dood. Je moet dan niet tegen de deur. Je bent tegen de deur aangelopen. Ik liep helemaal niet hard tegen de deur aan. En normale mensen lopen tegen de kalender aan. Maar mensen, we zien jullie de volgende keer weer terug. En abonneer jezelf op Ditch Gaming. Keep it real, keep it Dutch. En laters. Doei.